Британские и канадские войска практически беспрепятственно проложили путь. Vreemd. Ik heb ginder in het zuiden geen ogenblik last gehad van de warmte. Er hing iets zuivers in de lucht. Dat je licht maakte. Frankrijk. De krekels, die mis ik misschien nog het meest. 3 maanden aan 1 stuk hebben ze elke dag gehoord. 'S morgens, 's avonds, 's nachts zo. We legden ons te slapen op een laagje stro met 1 deken. Want het kon soms heel koud worden 's nachts in de Provence. En nou maar luisteren naar de krekels. We dachten aan thuis. Het land. De kerktorens. Tot we in slaap vielen. Schoon, maar triestig. Dat was onze slagzin. Maar ja, het zuiden ligt ons niet. Wij zijn mensen van het noorden. Onze dichters weten het. We moeten naar hen luisteren. En leren dat we onze vrienden zorgvuldig moeten kiezen. Het zuiden is onze natuurlijke vijand. Onze erfvijand. En als de stem mij roept, dan zal ik geen ogenblik aarzelen. Want het is de stem van mijn geweten. De stem van de geschiedenis. Wij zijn als volk precies dat waard wat we bereid zijn ervoor te offeren. En wat betekent het leven van een enkeling in het licht van de eeuwigheid? Als ik ga... Haak voor mijn land. Voor jullie. Mijn leven. Jullie leven. Wat zeg jij? Kom hier. Oh, wie in de daarin kunnen werken. Op einde heeft ons actief. Het land. De kerktorens. Tot we in slaap vielen. Schoon, maar triestig. Dat was onze slagzin. Maar ja, het zuiden ligt ons niet. Wij zijn mensen van het noorden. Onze dichters weten het. We moeten naar hen luisteren en leren dat we onze vrienden zorgvuldig moeten kiezen. Het zuiden is onze natuurlijke vijand. Onze erfvijand. En als de stem mij roept, dan zal ik geen ogenblik aarzelen. Want het is de stem van mijn geweten. De stem van de geschiedenis. Wij zijn als volk precies dat waard wat we bereid zijn ervoor te offeren. En wat betekent het leven van een enkeling in het licht van de eeuwigheid? Als ik ga, ga ik voor mijn land. Voor jullie. Mijn leven, jullie leven. Wat zeg jij? Kom hier. Ik moet niet in Europa voor een ruimte lachen. Oh, wie er eentje?